Martin Visser, we gaan met jou praten. Je bent econoom en je bent correspondent voor het Financiële Dagblad in Brussel. Je hebt net al verteld dat je toen je daar naartoe ging, dat je dacht, dat wordt op de reservebank van de correspondent. Want klimaat, dat is het onderwerp waar het over moet gaan. Ja. Dit boek gaat over de eurocrisis die uitbrak. Dat was voor jou heel plezierig, althans voor je journalistieke werk. Ja. En een groot deel, of een interessant deel in elk geval, gaat over het werk van Jan Kees de Jager. Vandaag heb je een gedeelte eruit gepubliceerd op het Financiële Dagblad. Een soort primeur. Ja. Namelijk dat Jan Kees de Jager een andere kant uitging dan zijn 3 topadviseurs wensten. Hoe zat dat precies? Ja, nou, de kwestie speelt met name vorig jaar voorjaar. Waar op een gegeven moment de vraag is, met Griekenland gaat het helemaal niet goed. We moeten daar weer geld in gaan steken. Maar zijn wij als overheden, als eurolanden bereid om dat opnieuw te gaan doen? Of moeten misschien ook een andere partij gaan meebetalen? Dat ballonnetje was al eens eerder opgelaten door mevrouw Merkel uit Duitsland. Maar er was meteen bijgezegd, dat gaan we in de verre toekomst doen. Meneer de Jager heeft het opgeslagen en die dacht van, die tover ik nog een keer uit mijn zak. En die begon vorig jaar voorjaar met dat plannetje, lanceerde dat. En zijn 3 hoogste ambtenaren, te weten de hoogste baas Gerritsen, nu voorzitter van de Autoriteit Financiële Markten. De man eronder, Klaas Knot, nu president van de Nederlandse Bank. En zijn collega Maarten Verwij, die nu hoog bij de commissie zitten. Die zeiden, kijk er alsjeblieft ongelooflijk mee uit. Ja. Er kan een situatie ontstaan dat het misschien moet. Maar dan moet je het snel doen. Zoveel mogelijk achter de schermen. Ga er niet de boer mee op. Maak er geen politiek issue van. De paniek is al zo groot. Je maakt hem alleen maar groter. Maar het ging erover dat de banken zouden moeten meebetalen aan de schuld van Griekenland. Ja, daar ging het over. En nou zijn die ambtenaren, u noemt ze, dat zijn de echte toppers in hun vak. Ja, dat was het crisisteam. Hoe zou het komen dat Jan Kees daar niet naar luistert? Omdat hij andere motieven had. Eerlijk gezegd, het is ook goed recht. Hij is de politicus. Tuurlijk. Uiteindelijk is hij verantwoordelijk en hij mag die politieke keuze maken. Dus dat op zichzelf kan. Hij heeft ingeschat, ik moet een meerderheid halen in de Tweede Kamer. En waarschijnlijk kan ik de PvdA makkelijker meekrijgen als ik de banken laat bloeden. Was ook zo. Was ook zo. Je kan er tegenover stellen van misschien had hij het eerst moeten proberen om de PvdA te overtuigen zonder het idee. Maar goed, die keuze. Hij wist dat hij daar populairder ook door zou worden door de banken hard aan te pakken. Ja, dat is een prettige boodschap voor de achterban. Een plezierige boodschap, net zo goed als het fijn is. Want de banken worden als schaaiers gezien en die moet je gewoon... Ja, bankierbonussen aanpakken is fijn, bankenbelasting is fijn. Er is misschien allemaal iets voor te zeggen. Maar ik vind het interessant om die motieven tegen elkaar af te zetten. Ja. En vooral ook omdat mijn indruk is dat het ook een iets ander beeld geeft van deze minister. Die nog vaak wordt gezien als een oud ondernemer die... toevallig in de politiek is verzeild geraakt. En ik vind het interessant aan deze man dat hij ondertussen gewoon een gewiekste raspoliticus is geworden. Hoe is dat gegroeid? Dat is vrij snel gegaan. Want, hoe is dat gegroeid? Kun je vertellen waar zich dat in uit? Dat uit zich met name het allersterkste denk ik hierin. Ontstaat er dan ruzie eigenlijk? Ik bedoel, als dit zijn 3 toppers. En Jan Kees de Jager zegt, sorry, jullie zijn wel topambtenaren, maar ik ga die kant op. Ja. En dat heb ik nodig, want ik ben een politicus. Ik moet macht creëren om een beslissing te kunnen doen en dat heb ik hier. Ja. Ben je dan gebrouilleerd met je topambtenaren? Met eentje was hij dat wel uiteindelijk, heb ik begrepen. Met Maarten Verwij, de minder bekende van de 3. Omdat hij nu een Brusselse post heeft en wat minder in de schijnwerper staat dan die andere 2. Dat is niet meer goed gekomen. Maar die had al meer commentaar op de minister. En dat kan. Op zich is dat natuurlijk nog niet zo heel erg. Maar goed, de rol van een ambtenaar is adviseren. Ja. Nog een keer adviseren. Misschien nog een keer. En dan is het gewoon klaar. Want als hij had geluisterd naar de ambtenaren, dan had hij heel de Kamer over zich heen gekregen. Want die Kamer wilde graag dat die banken werden aangepakt. Nou ja, dat is dus de vraag. De vraag is, wie was er het eerst? Ja. Mijn stellige indruk is, en dat is heel moeilijk om weer precies te herleiden, dat de PvdA graag wil doen geloven dat zij dat hebben bedacht. Ja. Maar Jan Kees de Jager heeft het al veel eerder bedacht. En eigenlijk Angela Merkel. En eigenlijk, het idee kwam oorspronkelijk van Angela Merkel. En hij heeft op een gegeven moment dit veel eerder bedacht en daarmee de Kamer kunnen paaien. Even terug naar hoe Jan Kees de Jager, die inderdaad een beetje als een vreemdeling aan Jeruzalem, als een ondernemer de politiek in is gegaan. Ja. En die altijd dacht, het is misschien handig als ik dat image handhaaf. Ja. Want een raspoliticus, daar houdt men ook weer niet zo van in burger. Hoe heeft hij zich in dat Europese milieu ontwikkeld? Op zich... Jij kwam hem tegen. Hoe met name is wat ik wel heel leuk... wat toch wel erg leuk was de allereerste vergadering die hij had in Brussel. Dat was in maart 2010. Het kabinet was net gevallen. Wouter Bos was weg. Jan Kees de Jager was plotseling demissionair minister van Financiën. Zat daarvoor vooral te sleutelen aan allerlei fiscale zaken. En ging nu echt over de grote zaken.
Maar deze man is, dat zie je hem ook wel, erg communicatief ingesteld. En de eerste vergadering toen was de Kamer ook erg sceptisch over het eerste pakket voor Griekenland. Begon meteen tegen de Kamers te roepen dat het er zo ernstig aan toe ging dat er nu toch echt geld naar Griekenland moest. Toen deed hij dus het omgekeerde, zonder enige steun ging hij ineens all away. En kreeg toen al die avond dat die vergadering was al heel veel over zich heen. En is zich toen 3 slagen rond te gaan twitteren naar Jan en Alleman. Hij twittert veel. Hij twitterde heel veel. Dat heeft hij onder andere geleerd. Dat het misschien soms verstandig is om je een beetje op de vlakte te houden. Maar naar Jan en Alleman zei hij, dat is wel aardig. Want hij zit daar dus. En we hebben 2 tweets ergens klaarstaan die we misschien net zonder bril kunnen lezen. Dit zomaar naar iemand. Ja, maar als Griekenland toch failliet gaat, veel en veel groter problemen in Nederland dan deze lening. Denk alleen al aan je pensioen, aan meneer Boterham. Geschreven. Ja, dat is niet de minste, hè? Ja. En zaken Bos, ja. En als Griekenland valt, dan ook heel veel Europese banken. Dat kost ons wel heel veel geld als Nederland. Ja. Maar TK moet nog instemmen. Dat zal de Tweede Kamer zijn. Ja. Dat deed hij dus. Dat was op de maandagavond begon die vergadering. Toen was hij erg enthousiast geweest in zijn media-optreden. Ook na afloop weer van de vergadering. Ambtenaren zeiden van hou je een beetje in. Want volgens mij, dat is misschien voor te veel om dat helemaal uit te leggen. Maar Duitsland begon op een bepaald cruciaal punt wat te schuiven. En het was strategisch verstandig om dat even te laten rusten. De volgende dag die dinsdag ging hij helemaal los. Dit is dan nog niet zo heel erg. Kost wel heel veel geld. Maar die vorige tweet van denk aan je pensioen. Ja, daar zit natuurlijk gewoon de minister van Financiën. Die zegt van als we Griekenland niet steunen, ben je je pensioen kwijt. Twitterend. Ja, dat is niet iets wat de minister van Financiën doorgaans doet. Dit is vooral die keer. Daarna is het minder geworden. Maar voor ons journalisten was het wel fijn dat hij doorgaans toch wel vrij communicatief was, vette quotes afgaf. En dat moet je hem te nageven, daar eigenlijk altijd mee weggekomen is. Zullen we het over één andere man gaan hebben? Dat is namelijk ook omdat Peter van der Meers hier aan tafel zit, meneer Van Rompuy. Ja. Dat is de baas van de Europese Commissie. De Europese Raad. De Europese Raad, dat speelt nu natuurlijk op het ogenblik een beetje. Wat is belangrijker, de Commissie of de regeringsleiders die bij elkaar komen? Geef eens antwoord op die vraag. De regeringsleiders. Ja, dat is jammer natuurlijk voor Van Rompuy. Laten we hem even in beeld hebben en dan kijken hoe hij zich handhaaft in dat milieu. You have the charisma of a damp rag and the appearance of a low-grade bank clerk. And the question that I want to ask, that we're all going to ask is, who are you? I'd never heard of you. Nobody in Europe had ever heard of you. I can say with confidence that I can speak on behalf of the majority of the British people in saying, we don't know you, we don't want you, and the sooner you're put out to grass, the better. Fragment, hè? Dit is een fragment van 2 jaar geleden, geloof ik. Ben jij een beetje plaatsvervangend trots als je hem ziet? Nee, helemaal niet, hoor. Dit is Nigel Farage, is een Britse euroscepticus die dan inderdaad die tirade tegen Van Rompuy geeft. Maar die, weliswaar met heel expliciete bewoordingen, eigenlijk zegt waarom Van Rompuy daar ook zit. Van Rompuy is daar gezet. Waarom? Omdat hij een grijze muis is. De echte baas in Europa is natuurlijk niet Van Rompuy, het is Merkel, het is Sarkozy. Het is misschien nog een beetje Barroso, voorzitter van de commissie. Maar Van Rompuy is daar gezet omdat hij grijs en dat hij inderdaad de uitstraling van een dweil heeft, zegt Farage. Laat ons niet vergeten dat er maar 1 ernstige tegenkandidaat was voor Van Rompuy. Dat was Jan-Peter Balken. Die ook in aanmerking kwam omdat hij ook een grijze muis was. Maar geen dweil, hè? Geen dweil. Nee. Maar goed, je kan de redenering omdraaien. Destijds werd er veel gezegd van er moet een gezicht komen, een echte president van Europa. Tony Blair werd als voorbeeld genoemd. Nou, het zou een ramp zijn geweest als Tony Blair op die positie had gezeten. Nog een ego erbij. Ja. Dit is een grijze muis en dat is precies wat we nodig hadden. Ja, klopt. En hij is dus een beetje een oliemannetje achter de schermen. En dus, ik ben lang geen specialist in Europa, maar ik hoor wel ook van onze mensen in Brussel, die zeggen Van Rompuy doet daar wel wat hij moet doen, onder andere omdat hij de grijsheid heeft waarvoor hij daar gezet is. Maar Europa, dat is toch gewoon in dit geval, althans als het gaat over economie en de euro, dat is toch gewoon Frankrijk en Duitsland? Dat is toch Europa? In belangrijke mate wel. Ja, dus je ziet ook gedurende de crisis dat elke keer als Merkel en Sarkozy samenkomen en een gezamenlijke verklaring uitgeven, die soms echt helemaal niets voorstellen, gaan de markten meteen omhoog. Dus ook de markten zien dat zo. Het is natuurlijk wel riskant voor het draagvlak van Europa. Want wij zien dat natuurlijk met z'n allen. Wij zien natuurlijk dat wij uiteindelijk geregeerd worden door die 2 grootmachten. En als het ons nou al wat verder hielp, maar dat is gedurende die 2 jaar eurocrisis op een paar belangrijke momenten helemaal niet het geval geweest.
Jij hebt natuurlijk de eerste 2 jaar van de eurocrisis besproken. Ik neem aan dat je nog een tijdje in Brussel blijft. En zeker nog dit jaar, in ieder geval dit jaar. Ja. Ga je het einde van de eurocrisis meemaken? Ik beken ook in het boek dat ik een jaar geleden dacht dat de crisis voorbij was. Dus sindsdien doe ik niet meer aan glazen bollen. Maar wat je nu wel ziet, is dat de Europese Centrale Bank is er in december heel zwaar ingestapt. Niet rechtstreeks richting Italië en Spanje, maar via de banken. Gaan het eind volgende week nog een keer doen. Dat gaat om honderden en honderden miljarden. Dat is geen teken dat het goed gaat, maar dat geeft wel heel veel tijd. We zien nu dat bijvoorbeeld de Italiaanse premier Monti echt goed bezig is. Als hij dat blijft doen, dan is dat positief. We zien dat Griekenland een dramatische zaak is. Dat komt nooit meer goed. Maar we zien ook dat het geïsoleerd is geworden. Dus op zich de ingrediënten... Ik ben optimistisch, maar ik heb ook ervaren dat er maar dit hoeft te gebeuren en het gaat weer mis. Ja, maar Rijkman Groenings vanavond, dat is misschien een verdachte bron, de voormalige topman van ABN AMRO. En die was ook erg optimistisch. Die zei, het instrumentarium is op orde. En ik ben trouwens altijd optimistisch geweest, die er nog bij. Maar als uit die wereld, dus de wereld van de markten, als daar optimistisch geluid komt, dan zou je zeggen... Mogen wij misschien ook eens, bedenkt Peter? Wel, je moet oppassen met optimisme. Ben ik de eerste om volgende week gewoon hier excuses aanbieden. Ik ga niet verder speculeren. Om te zeggen, maar het optimisme zou kunnen zijn... Draghi, die noem je niet, maar de benoeming van Draghi heel belangrijk. ECB, inderdaad, de ECB. Ja. Dus als je ziet hoe de markten gereageerd hebben in de jongste maanden. En eigenlijk de vaststelling, als de euro kan overleven wat de euro tot nu toe doorstaan heeft... Ja, dan is het een sterk systeem. Weliswaar... Zwaar ondersteund. Maar vergeet niet dat de centrale bank heeft dus vorige maand, in december, 489 miljard euro in het bancaire systeem gepompt. Ja. Dat is geen teken van luxe. En dat heeft hij gedaan niet na de top, nadat er een resultaat was geleverd, maar er al voor. Dus ongeacht wat de leiders zouden gaan doen, heeft hij dat besloten. Toch al. En dat betekent dat er een enorme kredietcrisis onderliggend is.